Noorderwien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Het is wijsje en dan zitten we altijd met of een muzikant of een oor uit de muziekwereld onder de tafel van het café van Omroep Friesland in dit geval. En je hoort een jonge dame die met haar band De Loren al het inroer een succes binnenhalen had. Haar in ieder geval de kleine prijs van Friesland won. En ik wil wel benieuwd naar haar verhaal. Lisa Bloem, leuk dat je er bent. Leuk dat je er bent. Welkom. Vind ik ook, dankjewel. Eerst maar even over de taal. Fries, Leeuwarders, Nederlands. Wat ligt jou het beste? Voor nu. Jij mag Fries praten, ik praat Nederlands. En ik kan je gewoon verstaan. Okay. Wie is Lisa Bloem? Lisa Bloem. Wie is dat? Wat een vraag, hè? Ja, wat een gekke vraag. Ik ben een muzikale vrouw. Creatief. En ik woon in Leeuwarden. En ik heb een band, De Loren. Daar zit ik hier nu. En daar zijn we flink mee aan de slag. En we hebben het nog steeds naar ons zin. Dus dat is heel fijn. En we doen leuke dingen weer. Dus gaat goed. Waar ben je opgegroeid? In Leeuwarden. Best een Leeuwarder? Een echte Leeuwarder. Oké, ja. Ja. Had je dat zo beleefd? Van, jij bij die ster, bij jou? Of bist u toch van een andere generatie al die het veel meer met internet en wat globaler idee had van alles? Ja, ik beperk me niet tot Leeuwarden. Ik voel me ook heel erg aangetrokken tot andere steden. Grotere steden ook wel. Dus het is een prima stad, maar ik voel me ook op andere plekken thuis. Wel, ja. Oeliauw, best vroeger naar muziek, live muziek, dat soort dingen? Ja, alleen niet echt in Leeuwarden. Dan weer Tilburg, omdat daar een rockband speelde of zo. Dus, en wel in Salenschaaf. Direct heb ik nog meegemaakt. Dus dat was wel leuk. Ja, dat zocht ik wel op. Maar goed, wel de trein instappen en dan richting Tilburg om daar een leuke band te zien dus? Ja, of met de auto dat een moeder ons bracht als kleine meid. Luxe. Ja, zeker. Ja. Ik heb nog wel in de moshpit gestaan en zo. Dus dat zijn mooie tijden. Ja, het ruigere werk hè, vooral? Toen wel, ja. Toen was een vriendin van mij nog in de moshpit beland op de grond en ging ze oud. Maar toen mocht ze wel op het podium bij haar grote voorbeeld, werd ze op het podium gezet. Dus dat was wel een mooi verhaal. Ja. Je mag het er net op doen, maar als je dan oerkomt. Precies, dan is het wel cool. Maar hoor, zie je wel een beetje het avontuur dus? Om een bands te zien en Tilburg is dus net te vier, om het zo maar eens uit te drukken? Nee, absoluut niet. Nee, ik ga ook graag af en toe naar Zwolle gewoon, omdat ik me daar fijn voel. Hele andere beleving dan Leeuwarden gewoon. Ook Nijmegen vind ik mooi. Ja, oude stad. Ja, veel grachten ook. Ja, het is gewoon... ik wil me niet beperken tot één plek. Nee. Avontuurlijk wel, ja. Maar toch die jeugdjaren en dan groeit het op. Even die muzikale referenties. Want wat vond je leuk in het begin eerst? Dat was puber, zeg maar. Je bent nog hartstikke jong, ja. Maar ik bedoel, 12, 13, 14 is een heel bepaalde periode vaak. Hè? Lagere squallen en dan is naar de middelbare squallen. Ja, toen was het een mix van eerst in het begin wat meer hip-hop. Maar dan... Jij is een beetje mee begonnen? Ja, eigenlijk wel. Met Yes R en zo. Nee, geen K3. Yes R en Brace en zo vond ik toen heel gaaf. Had ik ook van die petjes op en zo. Daar ging ik helemaal in op. En later werd het toch wel meer de rockkant. En het haarzwart. Gewoon alles extreem. Even mezelf uitdrukken, even onderzoeken wie ik ben. En daarna weer mijn haar... Normaal gedaan. Ja. Toch wel beter. Ja, precies. Ja. Zo onder stof en hier kun je welke sfeer best is. Ja, precies. Ja. Kledingstijl. Ja, ik hou hier een keer hier meer. Dus het is voor mij een andere wereld. Dat toch belangrijk. Maar toch even nieuwsgierig. De Hurde Bands. Wie Hurts is maar. Komt dan uit bij de snoeihurden, Motorheads en de Slayers? Of iets meer rock georiënteerd? Nee, wel iets softere kant. Bring Me The Horizon. Misschien ken je dat wel. Dat soort bandjes. Dus nog wel minder dan Slayer. Maar voor mij nu was het heel hard. Nou ja, zeker als het live show nog. Hè? Ja, absoluut. Want daar gaat best wel hard aan toe hoor. Ja. Als je daar bent.
Ja, grappig. En Ik zou muziek, nu niet meer willen zitten. nee, hè? Staan. Nee. Nee. Dus dit is wel een beetje kleer mee. Ja, absoluut. Ja. Ja, hoe leeft dit? Vanuit die ouders muziek meekregen? Ja, als klein meisje zong mijn moeder de hele dag door het huis. En er stond een piano en een gitaar en alles was er. Dus ik ben zeker muzikaal opgevoed. Als klein meisje stond ik ook al met een extreem grote gitaar in mijn hand. En begon natuurlijk met de oldschool blokfluitles. Altijd, stap 1. Standaard, hè? Ja. Had ze hem nog? Nee. Mijn broer werd er ook helemaal gek van. En later werd het pianoles. Ik heb nog 1 maand drumles gehad. Ik heb bijna alles wel geprobeerd qua standaard instrumenten. En piano heb ik lang volgehouden. Zangles erbij. Theateropleiding gedaan, waardoor ik ook voor publiek moest zingen. Toen begon het echt te rollen. Ik kreeg daar ook natuurlijk feedback op van mensen die het hoorden dat het wel goed was. Dat wist ik van mezelf niet, want ik vertrouwde mijn moeder daar niet in. Dat ze zei het is mooi. Ik denk, ja, dat zeg je omdat je mijn doe moeder je voor je bent. kind, ja, precies, ja. Dus toen hoorde ik het ook van anderen en ik vond het leuk om te doen. Ik kon me uiten. En toen ben ik dat meer gaan doen. Eerst covers. Ook nog bij Siep van de Ploeg wat opgenomen. Mijn eerste studio-ervaring. Dus dat is wel gaaf. Gewoon covers hoor. Gewoon uitproberen. En dat vond ik ook heel leuk. Dus toen ben ik een band begonnen. En eigen nummers gaan schrijven in het Engels. Ja, het smaakte allemaal naar meer. Dus ja, heel vet. We gaan alle stappen straks even bepraten. Zo, ik zeg te veel. Nee, juist net. Nee, vertel ze volle mogelijk. Want daar is dit oer ik voor om eens even meer in de kunde te komen. Zat bij dat in Gay Frieske zitten. Ja. Ik vind eigenlijk net hoe dat op. Praat je Liewaters trouwens? Of best Nee. gewoon. Nee, ABN. de komt er uit ABN hoor. Maar ja, dat is ik al leren, hè, Liewaters. Dat is waar. Nee, ik heb het nooit geleerd. Nee. Ik mis het ook niet. We gaan wat van Delore draaien. Straks heb ik even een orenvoorkeur vanuit die muzikale smaak in ieder geval. Ik dacht maar even met de nieuwste release. Jagen. Ja, gaaf. Een goed idee, hè? Ja. Straks het verhaal. Maar nou, Delore, dus de band werd zij dus mijn gast Joert Lisa Bloem jongeres van is. We schuiven door. We zijn verloren gegaan. Ik heb het voor je klaargelegd. Er komt wel storm, maar de dag gaat voorbij. Al dans je nu een schaduw na. Laatste release van de band Delore. En het nummer heet Jagen. Het is natuurlijk smaak. Ik vind het prachtig mooi. Wat dromerig-achtig opstuwend nummer. Lisa Bloem, Joert, te gast. Zij is de jongeres van deze band. Toch even hoe dit nummer. Even een beetje analyseren zonder dat het al te ingewikkeld wordt. Du hast een band om die heen. Misschien kun je even vertellen waar we bij daar in de band zitten trouwens. Ja, zeker. Want dan geef het vaker hoe haar. En dan is het wel mooi om even te nemen hoe waar we het haar. Hè? Dat snap ik. Giel Schilder op gitaar, Richte Westerman op synth en Daan Noordhoek op drums. En ik vocals. Jagen is ontstaan eigenlijk begin corona, als ik het woord mag noemen. Soms wordt er iets uitgebliept dan. Nee, je net. Nee. Oké, top. En we zaten allemaal thuis natuurlijk op afstand. Wat gebeurt er? Wat moeten we nu? Je hebt opeens heel veel tijd. En voor mij als tekstschrijver gaf dat ook wel wat ruimte en rust. Om te voelen van wat wil ik nou eigenlijk schrijven. En ook natuurlijk kwam mezelf best wel tegen. Ik had net mijn kat verloren ook. Oh. En het was heel sneu. Ik kon het met niemand mijn verdriet delen omdat het corona was. En je kon geen muziek meer maken met z'n allen. Dus ja, daar zat je dan. Dus toen ben ik gaan schrijven en ook gaan experimenteren met andere geluiden dan op je piano gaan spelen.
Dus toen ben ik op een gegeven moment gaan experimenteren met het aansteken van lucifers. En dan met mijn Zoom recorder erbij, zeg maar, of dat misschien een vet geluid was om toe te voegen. En dat is uiteindelijk ook in jagen gekomen, dus dat was wel grappig. Maar goed, over de tekst, dat gaat ook eigenlijk over het terugvinden van rust in je leven. Want het waren ook wel rollercoaster jaren daarvoor. En toen kwam corona ook nog eens en mijn kat. Dus toen kwam ik een beetje in de rust. En daar gaat het eigenlijk over. Gaat u het goed doen op een gekke manier? De rust? Dus het verplicht waard om alles in op nul te zetten bij wijze van spreken? Ja, ik ben echt met mezelf bezig gegaan. Het zelfontwikkeling, dat heb ik ook niet meer losgelaten eigenlijk. Daar ben ik nog steeds mee bezig. Dat vind ik gewoon heel belangrijk. Dus ik ben heel veel podcasts gaan luisteren en boeken gaan lezen en gaan schrijven. Dus dat was wel even lekker. Ja, heb ik wel mezelf weer een stapje verder gekregen of zo. Ja. Het noemen jagen, dat is misschien symbolisch daarvoor, maar die zoekt toch naar jezelf. Had je eigenlijk muziek voor nodig of juist net? Is dan meer op verhaal nu van mensen? Ja, zeg maar, ik verwerk in mijn nummers gewoon ervaringen die ik heb gehad. En die verwerk ik dan door erover te schrijven. En vaak als ik dan een nummer klaar heb, dan besef ik ook pas wat het precies met me heeft gedaan en wat ik eruit geleerd heb. Dus het is wel echt een belangrijk onderdeel voor mij inderdaad. Als ik het alleen in een dagboek zou schrijven, dan is het wat dood voor mij. Maar nu blijft het ook op internet staan en er zit een heel arrangement omheen. Nou ja, letterlijk de muziek, de melodie, je moet het zingen. Ja, zingen precies. is denk ik wat anders dan een stukje schrijven en wegdoen. Hè? Gooit het wegdoen, gevoel in. Ja. Oh. Nee, ja, heel fijn om dat te kunnen doen. Daar ben ik wel heel dankbaar voor. En intussen Sintje, had je het over, ik ben met lucifers bezig en dan neem ik dat op. Ja. Met andere woorden, je bent ook met het technische deel wel bezig. Heb je een opname dingetje waar je dan mee gaat knippen en plakken? Hoe werkt dat bij jou? Ja, dat als ik daar de behoefte bij voel. Het is niet dat ik het altijd doe. Maar soms, ik heb ook zo'n app, een soort synthesizer app met allemaal gekke geluiden. En dan pak ik inderdaad mijn Zoom recorder erbij. En dan neem ik dat op. En dan ga ik in een heel slecht programma dat knippen en plakken. En dan stuur ik dat door. En dan doen we of op afstand dat een beetje in elkaar zetten of tijdens de repetitie. En soms kom ik ook alleen met de tekst aan hoor. Maar soms doe ik dat ook. Maar je denkt dus niet alleen in teksten, maar ook in geluiden. Ja, klopt. Meestal begin ik wel met tekst. En soms heb ik even geen inspiratie. En dan begin ik inderdaad met sound. Dus dat is een beetje mijn werkwijze. Ja. Altijd al gehad of is dat de laatste tijd dan ontwikkeld? Ik denk... Ja, ik weet het niet hoe dat vroeger zat. Want dan was het natuurlijk Engels. Dat was ook weer anders. Nee, het is wel veranderd. Want voorheen was het dan eerst alleen tekst. Omdat ik een verhaaltje wou vertellen. En dan begon het ook letterlijk met de tekst dus. Precies, ja. Een paar zinnen misschien. Ja, precies. Ja. En soms krijg ik ook gewoon een woord in mijn hoofd of zo. Of een bepaalde zin. En dan ga ik daar geluid omheen creëren. Of begin daarover te schrijven. En dan heel vaak heb ik later pas door waar het precies over gaat. Zo, dan komt het er gewoon uit. Zo'n idee, hè? Maar drop je dat dan ook gewoon in die groep... in de band gewoon, groep jongens, hier is het? Of bereid je het dan ook nog helemaal voor of zo? Dat je denkt, nou, ik heb het al wat geknipt en geplakt. Het zit al in een akkoordenschemaatje. Of is het gewoon, nee, dit heb ik, baf, hier is het? Verschilt ook weer. Soms is de hele melodie al duidelijk van mij en de akkoorden. En soms zeg ik, ja, sorry, ik heb nu alleen een tekst. Verzin er maar iets leuks bij en kijken of het wat wordt. Ik ga weg, de groeten tot morgen. Precies. Maar daar ben ik ook heel vrij in. Daar laat ze me heel vrij in en dat vind ik heel fijn. Want dat werkt goed. Maar je hebt een bijzondere band, dus met de band moet je hebben. Het gaat echt heel goed. Deze samenstelling is heel vruchtbaar, om het zo te zeggen. Nou, een kwestie van vertrouwen. Denk ik. Ja, ook. Ik voel me heel goed erbij. Ja. Ik heb jou de horrorvraag gesteld die je nooit aan een muzikant moet vragen. Maar daarom doe ik het ook uit. Je mocht namelijk één nummer, je mag meer uitzoeken hoor. Maar één nummer van tevoren uitzoeken waar je wat mee hebt. En waar je zelf niet op te horen bent, om het zo maar eens uit te drukken. Ja. Jij kwam aan met Mac Miller. Ja. En het nummer Circles. Ja. Why? Ja, ik vind hem sowieso heel goed.
En het nummer gaat over vallen en opstaan, voornamelijk vallen. Maar dat heeft hij zo rustig gebracht dat zodra ik het nummer opzet, is het een soort mantra voor mij. Word ik meteen rustig en ik raak er nooit verveeld van, zeg maar. Dat heb je wel eens met nummers, heb je te vaak gehoord. Maar als ik dat opzet, dan is het gewoon van, ik ga even zitten, even luisteren. En dat vind ik wel heel bijzonder. Well, this is what it looked like right before you fall. Stumbling around, you've been guessing your direction, except you can see it all. And now I have a name, I don't have a name, no. Who am I to blame, who am I to blame, no. Mooi van Mac Miller en Circles. Heel eerlijk zijn, ik koer hem net. Maar mijn gast gelukkig wel. En daarom zit hier ook om een mooie ding jaren te litten. En we hadden hebben natuurlijk over de muziek. En in dit geval weer het Circles. En de vertels me, kijk, dat is Mac Miller is eigenlijk een rapper, hè? Zei ze. Ja, hip-hop, rap, ja. Hoe ontdekt dit? Via de hip-hop en de rap en dan rest er gewoon zien zo simpel is? Ja, Spotify inderdaad. Ik heb hem ooit ontdekt, toen heb ik hem in mijn playlist gezet. En later ga je dan... Ik ga soms helemaal op in Spotify. Dan kom ik daaruit en daar. En dan denk ik, dit is een tof liedje. Even naar die artiest kijken en dan dat luisteren. En dan kom je daar. Dus zo heb ik het eigenlijk ontdekt. En steeds meer gaan luisteren. Ja, een heel avontuur dus. Muzikale dingen. Heerlijk. Ja, dat vind ik echt leuk. Want kist nog normaal naar muziek luisteren, omdat je zo wat met teksten bezig bent en met geluiden. En ik denk tussen net met productieprocessen en dat soort dingen. En welke sound wil ik hebben. Ja, kist nog onbevangen naar muziek luisteren? Grappig dat je het vraagt. Want gisteren zat ik op de fiets. En het lijkt wel alsof ik juist elke week, elke dag meer van muziek kan genieten. Omdat ik zelf... We zijn met de band ook steeds meer bezig met de sound. Die hebben we al behoorlijk ontwikkeld. Maar daar staan we gewoon heel erg voor. Dat de sound steeds beter wordt. Dus dan ben je ook bezig met elk detail. En omdat ik daar zo op let bij de band, hoor ik dat bij muziek ook. En dan zit ik op de fiets en dan hoor ik weer een bepaald akkoord met een melodie. En dan denk ik, ik ben zo blij dat ik dit nu gewoon in mijn oor mag hebben terwijl ik naar huis fiets of zo, ja. Dus, het begint nu ook gelijk met de stralen. En ik snap het ook. Een soort Eureka-gevoel dat je dan... ik kan ook niet een dag zonder, denk ik, inmiddels. Nee. Had het al lang, dat bijna verbeteren, dat intens genieten van... Ja, als klein meisje ging ik naar de Mamma Mia musical. Toen ben ik daar 1 keer geweest en ik had de cd gekocht. En een week later kon ik alles uit mijn hoofd. Van wat de musicalster gewoon zei tussendoor tot aan de nummers. Dat zit gewoon wel in. Nou, je bent in ieder geval tekstverst. Ja, klopt. Ja, want dat tekstcrew zelf, hoe is dat ontstaan? Nou, op de basisschool denk ik. Toen schreef ik al je had zeg maar schrijven als vak, geloof ik zelfs. Nou, ik maakte een beetje wiskunde en een beetje Engels. En dan ging ik gelijk naar het verhalenschrift. En op een gegeven moment keken ze het ook niet meer na. Want er waren het gewoon te lange verhalen. Dus het was gewoon heel veel verhalen. Ze minder de kleren mee. Ze van naast Lisa weer. Ja, precies. Daar gaat ze weer. Nee, dus dat schrijven, verhalen en dagboeken en veel schrijven, dat zat er gewoon al in. En hoe dat ontstaan is met muziek, wel door de theateropleiding. Ja. Want wat voor squal had je al je dingen dan? Om te beginnen bij MBO, dat was dus artiest drama op het Friesland College, 4 jaar gedaan, afgerond. En toen wist ik het allemaal even niet meer, omdat ik dus in de war was door muziek. Ik dacht theater, muziek, wat moet ik? Ja. Toen heb ik een tussenjaar genomen, gewerkt. En toen dacht ik, ik ga toch voor theater. Toen ben ik naar Zwolle verhuisd. Vandaar ook dat ik daar nog graag naartoe ga. Dat is een topstad. En HBO-docent theater gedaan op de Artes.
Op Artes. Docent? Ja, docent. Ja, ik dacht nou... Dat is wel wat is een oor, goede echt stap. specifiek voor acteurs, denk ik, of niet? Klopt, ja, want ik had al wel een beetje... Soms dat ik het allemaal een beetje te gek vond. Want dat kwam ook bij mijn laatste diploma-ontvangst naar voren. Dat ik dan soms beschaamd keek als mensen over de gang raar deden. En zo dan dacht ik van, doe even normaal. Dus ik was ook niet in hart en nieren. Creatief, of niet? Ja, ik dacht van, nou... Ik was gewoon niet in hart en nieren die actrice. Dus elke keer tijdens Artes hadden we dan muziekles en dan bloeide ik op. Dan dacht ik, we hebben weer muziekles en ik mag weer zingen en ik mag weer dit. Toen dacht ik bij mezelf, ja, wie hou ik voor de gek? Ik moet gewoon met muziek bezig. Dus toen had ik een open dag gezien op de Academie voor Popcultuur. En dat was meteen klaar. Ik dacht, dit is het. Dit ga ik gewoon doen. Dus en na 5 maanden alweer gestopt daar. Zeg maar op Artes. En toen was ik aangenomen. En toen begon het avontuur weer in Leeuwarden weer terug. Maar dat is in die eigen stad. Ja. Soms als een orenstad nodig, in dit geval weer Zwolle dan, maar dat wie dan met de acteur komt. Ja. Om even los te komen van dingen. Maar dat voel je wel daar dus? Ja, nou, ik heb daar 5 maanden gewoond, gewerkt, gestudeerd. Dat was ook echt fantastisch. Dat was ook echt even lekker. Het was ook de eerste keer dat ik op mezelf ging. Dus dat was wel goed, inderdaad. Nou ja, van creatief ontwikkeling kan ik me dat voorstellen. Ja, klopt. Nee, maar ja, die opleiding was het gewoon. En ik had geen zin om steeds heen en weer te reizen. Dus dat was helemaal prima. En het is ook wel fijn om in je eigen plaats een beetje een netwerk op te bouwen. Dus dat was helemaal goed. Ja. Maar goed, dan stap je die academie binnen. Ja. Heel vrij. Ja, nou ja, dat heb ik ook eigenlijk op beginnen. Dat leidt hij dus, want dat is een bepaalde methodiek natuurlijk die ze daar had. Dat is een heel grote vrijheid haast. Volgens mij is zo breed mogelijk. Dat is net wel in de muziekdorst, maar daarnaast ik nog die creatief ontwikkels. Ja, ik kies wel een richting hoor. Tenminste in mijn tijd is het muziek of vormgeving. En dat was muziek. En dan binnen muziek kan je nog zeggen inderdaad zang of gitaar. Maar dat is dan wel je focuspunt. Heel vaak wel projectmatig, denk ik. Projectmatig, klopt. Ja, de eerste 2 jaren voornamelijk projecten die al voorgekoud zijn. En vanaf dan ben je zelfstandig heel erg bezig met wat wil jij nou? Ga het maar doen en succes. Daar komt het op neer. En wat voor idee is het op dat moment? Hier is al een idee was, woest. Nou ja, wat wil je worden als je later groot bent? Maar dat gevoel. Maar hier is al iets specifiek. Ja, jongeres dus. Ja. Ik was nog heel erg zoekende. Heel erg. Maar dan ben je dus ook al heel lang met teksten bezig, hè? Ja, teksten. Ja, dat had ik nog niet erbij gezegd. Maar toen ik op de academie kwam... speelde ik al heel vaak live met een gitarist covers. Dus dan was ik echt met hem op tours, om het zo maar te zeggen. En daar kon ik dan heel erg mijn stem in kwijt en mijn gevoel. En dat was allemaal leuk, alleen het was niet van mezelf. Dus ik voelde op een gegeven moment wel, ja, ik doe dit nu, maar ik wil wat anders. Dus toen op de academie was dat een mooi moment om te gaan schrijven. Eerst nog in het Engels, band erbij. Ja, toch niet helemaal. En toen alleen op gitaar Nederlandse liedjes. Dat sloeg heel erg aan bij mensen om me heen. En ik merkte bij mezelf ook dat ik het spannend vond. Dus ik ging uit mijn comfortzone. Dat is altijd goed. Dus daar ben ik op doorgegaan. Het prikkelde dus. Het prikkelde en ik kon me beter uiten ook. Dat merkte ik meteen. Dus daar ben ik op doorgegaan. En dan alleen met gitaar was het ook niet. Dus zoeken. Band erbij. Allemaal bandleden weer weg en dan weer bij. En ja, gewoon echt spelen, zoeken, ontwikkelen. Dat is heel goed geweest. Ja. Als ik dat zo hoor, dan denk ik zo. Aan de ene kant weet je natuurlijk, we weten het allemaal nooit helemaal precies natuurlijk. Nee. Maar je hebt wel constant beslissingen genomen. Ja. Ik ga naar Zwolle. Ja. En ik ga stoppen met Zwolle. Ik ga nu naar de academie. Ja. Bandwisselingen. Ja. Daar is wel enige moed voor nodig, lijkt mij. Of gaat het vanzelf bij je? Ja, nou ja, weet je, stoppen met een opleiding doe je niet zomaar. Dus ik heb heus wel nagedacht toen in Zwolle van... Ja, maar je moet het niet 4 jaar door dus. Nee, dat is ook weer zo. Ja, nee, ik kies wel vaak, als het goed voelt, dan ga ik mijn gevoel naar en dan vertrouw ik daar ook op en dan neem ik die beslissing. Ja. En dan zie ik wel hoe het gaat. Nou ja, wel lef hebben. Nou, dankjewel. Tenminste, zo interpreteer ik dat. We gaan straks verder praten, want we draaien weer een nummer van De Loren. Nogmaals, als krijgt iets kekelen hartst wel luisteren. De luistersteen hier op partij met Lise Bloem en zij is de zangeres van deze band die mij, hoe lang precies Lin? Hitte? Hoe lang is die uit?
Die is denk ik Ongeveer. half jaar, denk ik. Dit is Hitte van De Loor. Daar sta je dan. Je probeert nonchalant te doen, maar ik ben je voor. Daar gaan we dan. We weten allebei hoe dit schip strandt, maar zijn nog niet klaar. En rennen er onderdoor. Ik voel de hitte tussen ons. Ik zie het zitten tussen ons. Jij voelt het ook. Je wil er niet aan denken, maar ik heb je door. Door dat wat je zei vannacht is dat. Hitte, nummer van De Lore en zangeres van de band. Lise Bloem zit bij mij, Joert Jere. Is de gast in Noorderwien live. Hitte, nou ja, we hinten even hoe die vorige nummer, het laatste nummer dat je uitbracht had, maar ik voor deze dezelfde vraag. Wat voor verhaal zit je hierachter? Ja, dit was... Heb je lang ons kreun bijvoorbeeld? Ja, dit nummer bestaat al langer. Dus natuurlijk ook voordat alles niet meer kon. Dus dit gaat eigenlijk over het losgaan. 'S Avonds in een club. Aantrekking en wegduwen. Chemie. Flirten. Ja, gewoon de hort op, zeg maar. Dus ja. En eigenlijk ook duidelijk uitspreken. Niet eromheen draaien. Daar gaat het over. Ja. Ja. Hoe is dit zo'n idee? Want het is nog een beetje uitlijn, hè? Maar dan begon dit bijvoorbeeld bij een tekst? Of zie je het eigenlijk weer op een fiets letterlijk? Even denken hoor, dat is echt al een poos geleden. Ja, ik weet nog wel ongeveer hoe dat ging. Ik zat er gewoon mee in mijn hoofd dat ik wat ik had meegemaakt, dat ik dat wou uitspreken eigenlijk. Ook voor mezelf om het weer los te laten. Dus ik ben gewoon gaan nadenken, wat wil ik dan tegen diegene zeggen? Dat ben ik gaan opschrijven. En het was eerst een hele brave versie. En dat is echt uitgebouwd naar het werd steeds wat pittiger. Ja, oké. En ook wel echt omdat Richter erbij kwam op Sins. Dat heeft het wel echt gekleurd, gevormd. Naar dit wat het nu is. Dus ja. Hoe werkt het bij jou in de band? Want er komt mij een idee. Je hebt dan letterlijk in een oefenhok zitten te knoeien en te knutselen? Of communiceer je hem van tevoren al protten via de e-mail of WhatsApp of wat dan ook, maar dat je hem al redelijk voorbereid zou oefenen om te inkomen. Hoe werkt dat proces bij je? Ja, dat gaat eigenlijk nog een beetje spontaan, om het zo maar te zeggen, positief te zeggen. We bereiden natuurlijk wel voor als we shows hebben van, nou, we moeten even de set voorbereiden, de volgorde, wat dan ook. Maar meestal loopt het wel los en zijn we het allemaal eens met wat prioriteit heeft. Soms lassen we echt een schrijfrepetitie in. Soms doen we dat op het moment zelf. Gaan we schrijven. Gaan zij jammen, ga ik schrijven en zingen. En soms heb ik al iets voorbereid. Soms heeft een van de bandlid een idee, neemt dat mee. Er zit geen... het wisselt dus heel erg. Ja, het is echt heel vrij eigenlijk. Maar het werkt wel. Het is altijd, komt er iets uit. En, maar betekent ook dat je uit alle hoeken van die band input krijgen. Dus het is net Lena. Het is dus net zo, er zit een band echt met de hand door elkaar van... nou, mevrouw Bloem, komt u maar. Nee, klopt. Nee, en we zijn altijd eerlijk. Dat scheelt ook. En in de coronatijd hebben we dus een soort carousel bedacht. Daar is toen Jagen ook ontstaan. Hebben we gewoon echt mapjes gemaakt in Drive van carousel Giel, carousel Lisa, Richter, Daan. En dan bedacht één iemand een idee op gitaar, omdat dat een instrument is. Dat zet hij in dat mapje. Ik verzin iets qua zang en dat geef ik dan als opdracht aan Giel. En zo ging dat als een carousel. Weet je wel, dan kon je weer even in het mapje kijken van, staat er al iets in? En dan ging je daar weer mee bezig. Wel een spannend proces. Ja, en eigenlijk ook best wel... En verrassend steeds, denk ik net. Het is wel handig eigenlijk. Misschien gaan we dat wel vaker doen. Ja. Komt er wel wat maar uit. Maar het is correct nog echt verrassen. Dus ik heb iets toegevoegd, kan dit hier? Ja, zeker. Ja, we hebben het ook vaker gedaan daarna. Dus, elke keer is een soort cadeautje. 4 versies. Ja, precies. Echt leuk.
Aanrader. Ja. Ja. Is dit wel een samenstelling van de band? Dus daar viel me goed bij. We hadden hier dezelfde ambitie. Weer net wat ambitie. We hebben ambities trouwens? Of is het gewoon lekker spelen en we show wel? Nee, zeker. Want als ik die muziek zei, dan jij ik wel ambitie in ieder geval. Je bent heel erg met sound en met inhoud bezig, hè? Ja. Dat doe je niet zomaar, lijkt mij. Nee. Nee, ambitie, absoluut. Wij willen gewoon eerst zorgen dat we heel veel spelen. Het liefst ook toeren op een gegeven moment. Vind je dat leuk? Ja, heel busje, leuk. En dan, avontuurlijk, hè? Ja. Op pad zijn. In een busje met een rotzooi. En, Ja, wel vermoeiend natuurlijk ook, maar ook superleuk. En gewoon, we willen ook nog wat meer buiten Friesland treden. Dat is gewoon ook echt een doel. Friesland is top, maar we hebben meer kleine te provincie. laten zien. Ja, bij mij heel beperkt aantal podia natuurlijk. Ja, hè? precies. Ja. En ook wat wij nu maken, dat is ook wel op het goede moment. Dus er is ook wel meer animo voor in de steden. Merk je dat? Ja, dat merk ik wel. Helaas zijn we weer niet voor popronde geselecteerd. Maar dat is ook dan een doel. Niet een groot doel van dan ben je er of zo. Maar dat is altijd fijn om mee te pakken. Ja. Even voor de mensen die net weten wat popronde is. Dan kiest die vriend schreeuwen. Ja, en dan... Kiest toen en dan mag je hem net in eigen sterk ook spelen. Hè? Dus... Klopt, volgens mij klopt dat. Ja, dus dan word je geboekt. Je kan geboekt worden, laat ik het zo zeggen. En het is afhankelijk van hoe vaak je geboekt wordt en hoe vaak je natuurlijk speelt. Maar ongelooflijk moeilijk om er tussen te komen dus. Ja, vooral dit jaar, omdat het vorig jaar niet doorging. Dus er waren heel veel acts die eigenlijk op de reservelijst stonden van dan mag je dit jaar wel meedoen. Dus het was nu extra moeilijk om binnen te komen. Ja, en ik begreep dat bijvoorbeeld de popronde hier in Ljouwtek eigenlijk alleen maar in je podium weer alleen een neushoorn. Klopt. Wils het vaak volgens mij wat 15, 20 podia is. Veel meer, ja. De hele stad is bezig met popronde dan. Maar... Ja, het was last minute nog kleiner geworden inderdaad. Ja. Dus het was ook allemaal chaotisch. Maar wie weet volgend jaar. Dus dat is een van de dingen die we graag willen doen. En nog meer festivals spelen. Grotere podia's natuurlijk. En meer uitbrengen. Gewoon schrijven, uitbrengen. Ja. Kan je nog een nummer uit de ziekje? Hard Rain van Lieke Lee. Denk ik. Ja, het is een Zweedse zangeres. Ik weet niet hoe je het uitspreekt. Ik begon even op de tweetje. Maar Lieke Lee, ja, nou weet ik veel. Daar geven ze ook net druk om meidje. Waarom zij? Wat spreekt hij in haar oren? Nou, haar melodieën en hoe die samensmelten met de sounds. En ook wel haar tekst natuurlijk, anders zou ik het niet uitkiezen. Maar ook dit nummer heel erg, hoe zeg je dat? Een soort trance op een gegeven moment. Van hoe dat in elkaar overvloeit. En zij komt ook wel een beetje in de buurt van qua sound van ons. Wat we ambiëren. Inspiratiebron dus. Ja, echt letterlijk. Zeker. Ja. If you like the feeling of a hard rain falling, I have a seafood I can give you an ocean. If you like the feeling of a hard rain falling, I have a seafood I can give you an ocean. If you like the feeling of a hard rain falling, I have a seafood I can give you an ocean. If you like the feeling of a hard rain falling, I have a seafood I can give you an ocean. Shouldn't have to work so hard to break this wave in the way. Shouldn't wanna walk away so you won't see the fear I face. Every time I look at you, standing still, I wanna wait. But you never tell me no, baby, wait, baby, stay. Shouldn't have to work so hard to break this wave in the way. Shouldn't wanna walk away so you won't see the fear I face. Every time I look at you, standing still, I wanna wait. But you never tell me no, baby, wait, baby, stay. Hard Rain, Lieke Lee uit Zweden wij. En de kar van Lisa Bloem, nogmaals de gast, die wordt in op Peteer. Delore is haar band, om het zo maar eens uit te drukken. Viel het trouwens, mijn band? Of is het... Eigenlijk wel. Het is wel een beetje mijn baby, omdat ik het ben begonnen. Eigenlijk samen met Giel op de academie. En
we zijn echt 4, 5 jaar verder. En dat is nu dit. Daar ben ik wel trots op. Ja, Ja, want je bent in dat opzicht redelijk trouw. ja eigenlijk wel. Ja, maar je bent hartstikke jong en toch al... Want 4, 6 hier, waar zit je hem op nou ongeveer? Ja, dat denk ik. Ja. 5 jaar, zoiets. Ja. Ja, nee, blijkbaar heb ik gewoon in hen iemand gevonden, in de band gevonden, dat we gewoon echt voor gaan. Ja. En dat Maar is ook heel fijn. ik ben lang zoekende geweest, want er lijkt nog net een stapel cd's dat je hem heel productief is binnen. Hè? Hij hem heel lang twijfelen van wat willen we? Ja, nou, zoals ik al eerder zei, was het eerst met akoestische gitaar en normale bas. En het was echt inderdaad uitvinden van wat is onze sound, waar willen we heen. En dat is dit nu en dat voelt heel goed. Dus eigenlijk staan we nog een soort van op het begin van... Kijk ons, dit is onze sound en we bouwen het steeds meer uit. Dat heeft er wel toe geleid dat op 29 oktober de EP uitkomt. De eerste. Heel belangrijk. Je hebt het, heet het. Dus daar hebben we heel veel zin in. Dat hebben we hard aan gewerkt. Kun je er nog wat meer over vertellen of maar gewoon afwachten? Want je hebt het, zo'n titel, de Heimonij toch, denk ik? Ja, het is, de EP staat eigenlijk, gaat eigenlijk over zelfontwikkeling in alle vormen. En dat je er uiteindelijk beter uitkomt en beseft dat je het gewoon allemaal wel hebt. En dat het allemaal goed is. Dat het leven leuk is. En dat eigenlijk. En we vieren het dan ook de dag ervoor, 28 oktober in Simplon. De EP-release show. En dan zijn de cd's ook voor het eerst te koop. Dus allemaal komen. Als ze op tijd komen, dat is een nachtmerrie. Ja. Net alleen met LP's trouwens, want dan mag je nog langer op wachten. Klopt, ja. Ja, nee, daar de muzikantenstress is meestal wanneer komen ze weer zo. En, ja. En dan nog als het boekje wel goed drukt is. Ik wil die nergens. Ik ga jou geen stress aanpraten. We gaan het allemaal meemaken. We hebben nu geen invloed meer op. Het wordt gedrukt. Dus, Simplon, Grange. Een sterk Grange vind ik een fantastische stad. Ja? Dus ik snap het wel in dat opzicht. Maar zit er bij hem nog een verhaal achter? We hebben juist een Grange staan hier. Nou ja, de 2 van de 4 bandleden wonen in Groningen. Dus in dat opzicht is het niet heel gek. Hij zijn trouwens ook een muziekopleiding hier? Ja, we komen allemaal van de academie vandaan. Allemaal? Ja, allemaal academie-kinderen. Dus nee, in dat opzicht is het is simpel gewoon een goede keuze. En ook om een beetje uit Friesland te treden en Groningen. Nou, dat het wel, ja. Dus we hebben ook vaak wel in Neushoorn gespeeld. En we dachten van, nou pakken we nu Simplon. Ja. Heel veel zin in. Ja. Alles jij in Simplon spelen of net? Ja. Dus een bekend terrein in dat opzicht. Bekend terrein, ja. Leuk. Oh, grappig. Ja, nou ja, ambities houden we het al even horen natuurlijk. Kijk, die muziek, daar stond Screw best. Vreemd me nog wel om, want dat is bij een club jongens. Er best wordt maar die zelf bezig, probeer ze te ontwikkelen. Die tekst, maar die nou heel vaak nog uitlezen on the guys of net? Of dorst dat net? Jongens, dit is de tekst of... Ja, want vaak... er zit bij mij wel een verhaal achter. Ja, klopt. Ja. Het is net even een ruimelerrijtje en ik heb weer een tekst clear volgens mij. Ja, en wat ik al zei, soms weet ik pas als het klaar is zelf een beetje waar het over gaat. Maar lijst het dan eigenlijk uit of net? Niet altijd, als ze er naar vragen wel. Maar vaak moet ik het wel uitleggen. Het is niet, ik wil ook niet zo schrijven dat het allemaal kant en klaar duidelijk is. Ik vind het een beetje mysterieus ook wel leuk. Ja, je moet het niet te veel uitleggen hoor, wat dat betreft. Precies. Nee, vind ik. En soms vind ik het juist ook wel weer heel leuk van oké, duidelijk. Dus daar speel ik ook wat mee. Maar uitleggen, dat komt wel eens voor. En dan hadden ze ook niet echt gedacht van... ik had dit verwacht, dat het daarover ging. En soms is het wel heel duidelijk, ja. Maar wel grappig hoe dat werkt, inderdaad. Ik heb ook in Drive allemaal dingen uitgeschreven van intenties en uitleg. Want ik vind dat ook wel belangrijk. Hè, als je het speelt, vooral live... dat ze begrijpen waar het bij mij om draait. Dat ze daar ook in kunnen kruipen en... dat overbrengen. Ja. En dan komt, wat neemt het leven, het live spelen, het publiek. Ja. Hoe vies dat? Ja, dat vind ik natuurlijk het leukst. Maar is het echt een podiumdier? Ik ben wel echt, vanaf het moment dat ik voor het eerst voor het publiek zong, zocht ik al heel snel contact met het publiek. Dus Jos dus net voort? Nee, ik kijk ze echt aan. Ja, en ik heb ook wel eens teruggekregen dat het wel opviel. Maar ik vind dat geen slecht ding. Nee, maar dat was wel echt weer dwaren. Dat is pittig. Ja, nee, maar dat vind ik ook...
kijk, stel ik zal zelf in het publiek zitten en de zangeres kijkt je aan. Ja, dat vind ik beter dan dat je wegkijkt. En dan denk ik ook dat je de focus meer houdt en dat je het verhaal meer volgt en dat het persoonlijker wordt. En ja, ik vind dat gewoon, dat hoort er voor mij wel echt bij. Had je het altijd wel hoor? Nou ja, wat ik dus zei, voor de eerste keer toen ik dat deed, ging dat al heel natuurlijk. Nou ja, dat is denk ik heel bewust in eerste instantie van zo'n acteurs. Ja, wie een docentopleiding acteren, maar toch. De hartstikke zo'n night toch. Dus, en toen was het op een podium en er was meestal als acteur natuurlijk een tekst vertellen. Maar, klopt, ja. Maar daar zie je ook geen barrière dus. Nee, dat is wel grappig. Dat we hebben me ook nog daarna verteld. Van, je keek ook echt iedereen aan. En ik zei, ja. Dat gebeurde gewoon. Dus daar hou ik ook wel van. Dat vind ik ook wel leuk. Ja. Heel vaak kijken mensen ook meteen weer weg. Zo van, ze kijkt. Dat vind ik ook wel grappig. Ja, dat is soms schrikken, hè? Ja. Ja. Ik ben ooit bij mijn dochter naar Beyoncé geweest. Toen zei een van die danseressen, die zei mij niet zo. Ja, laat maar even. Ja, want vaak denk je toch dat je dan begin je toch verlegen te worden of zo. Ik weet niet wat het is. Ja, dat je toch ik ben er niet. Nee. Jij bent er. We kijken naar jou. Hey, it's your show. Ja, precies. Ja. Vind ik wel leuk om dat erbij te betrekken. Maar daar ben je dus net benauwd voor om uit te botchen. Nee, vind ik leuk. Vind ik het leukste wat er is. Ja. Toch nog even op die EP. Want wat voor werkstuk is dat worden? Want we hadden al een beetje het proces, het screwen. Dus dat zal een samenvatting wijzen van alles wat die tussen al even verteld heeft. Ja. EP is meestal 6 nummers. 5 in dit geval. 5 in dit geval. Ja. En natuurlijk met heel veel dank aan Hitte Noord. Want dat is nog wel een belangrijk onderdeel. Daar zijn we mee gestart. Een soort begeleiringstraject is dat, hè? Ja, je wordt meegenomen een jaar lang in een traject met een coach erbij. Je geeft aan wat je nodig hebt als band of als artiest. En dan ga je gewoon het hele jaar aan werken. En je krijgt ook de mogelijkheid om ergens op te treden, zoals Eurosonic. Dat was heel tof. Je gaat soms op kamp met z'n allen en zo. Dat hebben wij wat minder meegemaakt door wederom corona. Schoolreisjes. Ja, schoolreisjes. Ze blijven leuk, hè? Het blijft leuk. Nee, maar daar hebben we echt enorm veel aan gehad. Want je krijgt ook een budget. Dus je kan ook wat sneller werken. Maar hier is het nice in, want de Academie voor Popcultuur is een HBO-opleiding. Ja. Dus dat is redelijk pittig. En zo jij dat ook natuurlijk. Ja. Maar daarnaast is kon je dus nog wel wat ons aan zo'n begeleidingstraject? Je bedoelt qua financiën nu? Nee, maar qua inhoud, qua leren dus. Dat vond ik zo onnoffelijk. Dat de opleiding zei nog mij die eerst, mij dwaande. Het was voor mij na mijn opleiding. Hitte Noord. Dus ik heb dat niet samen meegemaakt. Maar voor Richt en Daan was het volgens mij nog wel halftijdens. Dat was gewoon heel goed te doen. Want je hebt bepaalde momenten waarmee je daarmee bezig bent. Dat kies je ook zelf uit. Wij zijn bijvoorbeeld op pad gegaan naar Utrecht om bij Martijn Groeneveld op te nemen. Dat was ook heel leerzaam en leuk. En dat is nu verneemde producer, hè? Ja, producer. Ja. Dat is nu bijna onze vaste producer voor ons. Dat is zo goed bevallen. We hebben op Vlieland nog mogen opnemen met Frans Hagenaars. Die komt uit de Excelsior Club volgens mij. Ja. Excelsior is meestal van dat witte. Is nog steeds trouwens, na al die jaren, ze bestaan al heel lang trouwens intussen. Een hip gitaarlabel eigenlijk, maar ze zijn wat breder georiënteerd. Ja. En Frans Hagenaars is een van de first producers van het label eigenlijk. Ja. En die hadden we al eerder ontmoet in Amsterdam tijdens Hitte Noord Bootcamp. En daarna op Vlieland was super mooi in een gebouw met de deuren open, mooi weer en gewoon opnemen. Heerlijk. The good life. Ja, en dat nummer komt ook op de EP. Dus feestje. Simplon, Grains. Yes. En de nijplaat. Even toch nog over The Business. Yes. Is dat anno 2020 iets wat u te wijk is of juist net? Managers, boekings, kantoren, het wereldje, clubs, weet ik al even net. Doe je maar alles zelf mee horen of heb je mensen die dat voor je doen? Ja, nee, dat doen we nu nog zelf. Lijkt mij vreselijk als muzikant. Ja, klopt. Dat is niet waar je het liefst mee bezig bent. Maar, nee, maar de eerste dingen hoor, dat is helemaal niet jaren was. Daar ben managers toch voor uiteindelijk. Ja, dat is zo. Ja. We hebben niet nog het gevoel gehad dat we daaraan toe waren. Dat het nodig was, zeg maar. Dus we doen nu nog alles zelf.
Maar als de shows een beetje blijven komen, of juist niet, want dan heb je een boeker nodig. Maar ja, op een gegeven moment zijn we er wel aan toe en dan zullen we vast iemand erbij nemen. Maar voor nu hebben we de taken goed verdeeld en kunnen we het allemaal handelen. Ja, want hoe stierst u zien hoe de business? Ik kom uit een hele andere periode, hè? Wat dat allemaal aanduidt. De muziekindustrie weer heel dwingend en heel bepalend. En toen best van een andere generatie dat je hem kinderen zelf volle meer waren. Hè? Ja. Zelf producties maken, zelf dingen opnemen. Ja. Dus die zelfredzaamheid is volgens mij volle groter dan bijvoorbeeld in de jaren 80, heb ik het idee. Ja. Hoe stierst u te zien hoe de muziekindustrie? Ik vind het nog wel een leerzaam gebied. Ik weet er nog niet alles over. Dus ik wil me daar nog wat meer in verdiepen. Maar wel interessant. En ik leer ook veel van een van de bandleden. Die heeft dan stage gelopen bij een platenmaatschappij, geloof ik. En die neemt dan ook heel veel kennis mee. En daar leer je dan ook van. Wat zoen je bij een platenmaatschappij willen? Of zeg je hem, nee, we zijn eigen wees, we doen het zelf wel? Ja, daar heb ik eigenlijk nog niet echt over nagedacht. Je moet het zelf gewoon voorlopig. Ja, voorlopig wel. Misschien dat het ooit interessant is. De do's en don'ts ken ik nog niet helemaal goed. 10 ben ik vooral. Ik bedoel, alles kunt je weer op Spotify. Kun je het al jezelf regelen, dat soort dingen? Ja, nee, klopt. We hebben ook heel veel pre-pro's gewoon zelf opgenomen met redelijk goede apparaten. En ja, dat komt voorheen misschien ook niet. Nee. Dat zijn ook dingen waar je dan van geniet. Dat gewoon even in je eigen tijd kan. Dat het geen geld kost. Dus ja. De hele beleving, hè? Muziek. Is het van je voornamelijk internet? Werd je alles op posten en mee communiceren met je publiek of net? Ja, eigenlijk wel. Ja, we willen het wat meer naar buiten treden. Ook in Simplon gaan we werken met wat meer dingen op het podium en zo. En hebben we natuurlijk eindelijk iets fysieks ook. Dat is ook, vind ik ook heel tof, want dat verbindt ook wel wat meer. Ja. Want dan heb je gewoon mensen die een Dolores CD in huis hebben liggen. Dat is gewoon anders. Ja, dat vind ik zo grappig. Dat is van de Spotify-generatie en YouTube. Ja. Maar toch een cd'tje. Toch, ja, ik heb zelf ook LP's en ik vind dat ook het allerleukste. Is dat trouwens de droom ook nog een LP of niet? Ja. Sowieso. Ja. Nee, dus dat brengen we wel wat meer, passen we wel wat meer toe. En we hebben ook steeds meer mogelijkheden daarin. Omdat we gewoon wel meer spelen dan voorheen. En meer budget. En dat rolt steeds meer die kant op, zeg maar. Stap voor stap. Ja, stap voor stap. Vind ik mooi. Nog een keer, de datum van de EP en de titel? Ja, dat is vrijdag 29 oktober. Je hebt het. Is het overal te beluisteren. En de cd is dus te koop op donderdag 28 oktober in Simplon. En ik hoop dat heel veel mensen komen, want het wordt wel een feestje. We hebben ook een voorprogramma trouwens, Never Been to Berlin. Die verzorgt het voorprogramma. Dus leuk, zin in. Leuk dus te wezen. We draaien nog 1 nummer van Dolore. Ja. Zweven. Worst jij nog wat toe vertellen? Onze eerste single was dat. Het gaat eigenlijk over een mooie herinneringen van dingen die je niet wil vergeten. Het was in dit geval een feest op Terschelling tot diep in de nacht in de duinen. Vrijheid staat het voor, herinneringen, zweven. Ja. Ik vond het leuk dat je weer. Dank u wel. Ik ook, bedankt. Jij ook. Lise Bloem van Dolore. We treffen je merk weer bij de Omroep. En maak je inderdaad gouden provincie uit en verover de wereld. Want je bent een hartstikke leuke band. En we draaien dus nog 1 nummer van Dolore. Met Lisa als zangeres. En dit is Zweven. De zon maakt je haar